Dus wat gebeurt er? Er wordt handel gepleegd. Begrijp ik. Ik zeg niet dat die boer schuldig is, maar hij heeft het wel gedaan. Maar ik wil ook een beetje zoeken naar hoe moeten we er dan mee omgaan. Zo simpel is het. We zijn bezig met een explosiepunt. Ja, dus meneer Gauws die wil, ik zei bijna Gauws tegen, meneer Gauws die wil, Gauws is goud waard. die wil de export stilleggen. Ik vind het ook zielig als ik richting Frankrijk rijd, 800 kilometer naast de varkenswagen, waar die dieren geen eten krijgen en geen drinken. Dat vind ik verschrikkelijk. Als ik een hond aan de ketting zie, dan vind ik dat ook verschrikkelijk. Maar we zijn met z'n allen aan het overdrijven. Ja, wat is eigenlijk dat wil wakker dier, hoe moeten wij ermee omgaan? Nou, wij zijn helemaal niet tegen vlees eten, zoals mevrouw eerder zei. Wij vinden best dat mensen vlees kunnen eten. Ik denk ook dat ze daar wel voor gebouwd zijn. We zijn omnivoren. Maar we vinden wel dat dat niet over de ruggen van dieren moet. Je moet niet een kreupele kip willen eten. Je moet gewoon een kip willen eten die een goed leven heeft gehad, goed heeft geleefd. Dan betaal je er iets meer voor. Dan kun je, als je een kleine portemonnee hebt, kun je misschien wat minder vaak vlees eten. En ik zie het hele probleem, zie ik daar eigenlijk niet zo van in. En Erno, Erik noemde